Als het aan PvdA GroenLinks ligt, varen er in de toekomst geen grote containerschepen meer over de Westerschelde. Groot genoeg is groot genoeg. En wij moeten absoluut niet nog meer grotere schepen die door de Westerschelde. En zeker geen 4e verdieping, want dat is ook echt niet nodig. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Verzet tegen Europese natuurwet lijkt te groeien. En met een zalmpapje moet het helemaal goed komen met deze pup. Goedenavond. Containerschepen moeten in de toekomst hun containers kunnen lossen in havens aan de kust. Zoals in Vlissingen, Rotterdam en Zeebrugge. Dat is beter voor de natuur en het klimaat, vindt PvdA GroenLinks. Want het scheelt immers veel uitstoot als de schepen niet meer over de Westerschelde hoeven te varen. Aanleiding voor de zorgen is de reeks recordschepen van de laatste tijd die de haven van Antwerpen aandoen. Dit is de MSC Loreto, het grootste containerschip ter wereld. Morgenavond zal het over de Westerschelde naar Antwerpen varen. De MSC Loreto is een schip van 400 meter lang. In diezelfde scheepsklasse hebben wij al geruime tijd dit soort schepen die vanaf zee naar Antwerpen varen. Het is een intensieve klus, wel leuk, een uitdaging, maar niet iets anders dan dat wij al weken en maanden met dit soort schepen doen. Het record van de MSC Diletta, die in juli vorig jaar langsvoer, wordt morgen gebroken. Maar de trend is duidelijk. Containerschepen worden niet alleen steeds groter, de diepgang neemt ook toe. En daar zit een probleem. Want dat zou kunnen betekenen dat de Westerschelde opnieuw voor de 4e keer verdiept zou moeten worden. PvdA GroenLinks in Zeeland is daar falikant tegen. Groot genoeg is groot genoeg. En wij moeten absoluut niet nog meer grotere schepen die door de Westerschelde. En zeker geen 4e verdieping, want dat is ook echt niet nodig. De laatste verdieping van de Westerschelde in 2010 leidde uiteindelijk tot ontpoldering van de Hedwige als natuurcompensatie. Geen enkele politicus in Zeeland heeft zin in weer zo'n jarenlang drama. Maar wat moet je dan als schepen steeds meer diepgang krijgen? Kijk, wij zijn aandeelhouder van Noord Seaport. En die hebben een duurzaamheid hoog in hun vaandel staan. Dus sowieso stelt dat als één. Maar daarnaast zoek je samenwerking met Antwerpen, met Zeebrugge, met Rotterdam. En spreek je met elkaar af dat grotere zeeschepen aan de kust blijven. Dus in Zeebrugge of Vlissingen of Rotterdam. En de kleinere die kunnen dan doorvaren. Het voordeel van de haven van Antwerpen is, het ligt redelijk ver naar binnen. Dus je brengt die lading over het water al heel ver het achterland in. Dat hoef je dan niet allemaal met vrachtwagens of met andere vervoermiddelen te doen. Nu is er ook nog zoiets als de Scheldeverdragen. Nederland moet schepen op de Westerschelde doorgang verlenen naar Vlaanderen. Iets wat in Antwerpen uiterst gevoelig ligt. Ja, precies. Je moet doorgang verlenen, maar je staat niet in dat je iedere verdieping maar moet toestaan. En dat vinden wij dus ook echt niet nodig. We moeten bestuurlijke samenwerking kiezen om dat op een andere manier in te gaan richten. Want de estuariene natuur die moet hier bewaard blijven. En de 3e verdieping is nog niet eens klaar. En alle gedoe rondom de Hedwige daar gelaten. Afspraken zijn afspraken. Maar je moet het gewoon niet willen. En dat kan ook wel duidelijk gemaakt worden aan Antwerpen. De MSC Loreto wordt morgenavond om 10 uur verwacht in Antwerpen. Het varen over de Westerschelde duurt zo'n 3 uur. De Visserijcommissie van het Europees Parlement heeft tegen de voorgestelde Natuurherstelwet gestemd. En dat is een steuntje in de rug voor de visserijsector. Want de wet zou de bodemberoerende visserij verbieden in Natura 2000 gebieden. Dat zou betekenen dat garnalenvissers nauwelijks visgebieden overhouden. De Natuurherstelwet stuit op veel verzet. Uiteindelijk is het laatste woord aan het Europees Parlement en de 27 lidstaten. Ruim 400 Zeeuwse bedrijven die in coronatijd gebruik hebben gemaakt van de NOW-regeling... hebben nog maar een week de tijd om een definitieve berekening aan te vragen. Doen ze dat niet, dan lopen de bedrijven het risico dat ze al hun steun terug moeten betalen. De regeling moest voorkomen dat bedrijven als gevolg van de lockdowns en andere coronabeperkingen personeel moesten ontslaan. De 17-jarige verdachte van de moord op de Vlissingse Rainela Wijst wordt opnieuw door de rechtbank gehoord. Aanleiding is het filmpje dat rondging op sociale media, waarin de jongen lacht om de strafeis van justitie. Het Openbaar Ministerie had verzocht het filmpje toe te voegen aan het strafdossier. Dat heeft de rechtbank nu gedaan. In verband met het nieuwe verhoor is de uitspraak in de zaak, die op 5 juni zou zijn, met een week verschoven naar 12 juni. De plannen van de gemeente Middelburg voor strengere regels voor hotels en bed and breakfast gaan gevolgen hebben voor de huizenmarkt. Het is iets wat wel gevolgen gaat hebben. Hoe groot is moeilijk in te schatten. Hangt ook echt van het te verkopen woning af. Is die volledig ingericht om als B&B ook te worden gebruikt of niet?
De discussie in de raad is ontstaan omdat het te druk wordt in de binnenstad met toeristen. Met nieuwe regels zoals de registratieplicht en accommodaties buiten het centrum plaatsen, wordt het lastiger om iets te beginnen in Middelburg, zeggen de makelaars. Het is zeker iets wat spanningen meebrengt en voor sommige mensen prettig kan uitpakken, voor anderen minder prettig. Op 1 juni neemt de gemeenteraad een besluit over het voorstel. Nu is de wind stil, maar anders waait het. Dat is een beetje golvende zee. Het levert altijd prachtige plaatjes op vlas dat in bloei staat. Hoewel het nog maar mei is, staan verschillende percelen in Zeeuws-Vlaanderen er al zo bij. Dat komt omdat verschillende boeren aan het experimenteren zijn met wintervlas. Dat wordt al in het najaar gezaaid. Het is wat betrouwbaarder in de opkomst. Ik denk dat het ook minder gevoelig is voor droge zomers. Je hebt in het najaar geen bespuiting nodig tegen de beestjes. Alleen, er is een kans in theorie dat het zou kunnen bevriezen. En dat weten we nog niet. Het is pas de tweede keer. Hij verwacht dat boeren in de toekomst meer wintervlas gaan telen. Er is namelijk veel vraag naar het product, bijvoorbeeld voor linnen kleding. Maar daarnaast is het vooral een mooi gewas om te zien. En vooral als het zo lang is, dat is natuurlijk ook leuk voor de boer. Als het tot je riem komt of je navel, dan heb je meer opbrengst. Dat is gewoon leuk ook. Het wintervlas is bijna uitgebloeid, maar niet getreurd. Volgende maand zullen de percelen met zomervlas gaan bloeien. En de zeehondenpup die vorige week werd gevonden op het strand van Renesse maakt het goed. Het dier is opgevangen door de zeehondencrash in Stellendam. Dat er in deze tijd van het jaar een pup wordt gevonden is bijzonder. Een pup in mei is heel zeldzaam, dus het was al zeker ook dat het prematuur was. Het dier zit nu in quarantaine omdat hij een verzwakt immuunsysteem heeft. Maar met behulp van een dagelijks zalmpapje moet hij er weer helemaal bovenop komen. Momenteel gaat het echt wel supergoed en als alles blijft doorgaan zoals nu, dan denken we dat hij binnen een aantal weken uit de quarantaine kan. Dan gaat hij dan naar de binnenbaden. De volgende stap is dan buitenbad. En het volledig herstel duurt nog wel een paar maanden, waarna het weer uitgezet kan worden in de Noordzee. Hij is jaren het boegbeeld van de ChristenUnie in Rijmerswaal geweest. Maar Andries Jumelet stopte mee. In zijn jaren als raadslid maakte hij zich niet alleen druk over plaatselijke zaken, zoals de bouw van een megakerk in Ierseke, maar was hij ook de eerste in Zeeland die het PFAS-dossier aanzwengelde. En nu, na 25 jaar, vindt hij het wel welletjes. Ooit werd Andries Jumelet op vakantie aangezien voor Mick Jagger van de Rolling Stones, wat ter plekke behoorlijk wat commotie opleverde. En geef toe, hij lijkt zeker. Maar nu thuis in Ierseke maakte 78-jarige Jumelet de balans op na een lange periode als gemeenteraadslid. Heeft die periode hem zelf wel satisfaction opgeleverd? Daar moet Jumelet even over nadenken. Er zijn leuke momenten, maar de teleurstellingen die zijn er natuurlijk ook heel erg veel. Dus ja, het is meer een passie dan dat je denkt van, wat is dat nou toch leuk in die politiek? Jumelet was een kritisch gemeenteraadslid. Hij was een van de eerste die de PFAS-vervuiling in Zeeland aankaartte. En was bijvoorbeeld ook tegen de komst van een megakerk voor 2000 personen in Ierseke. Hij was voor de komst van asielzoekers in dit leegstaande gebouw in Ierseke. En dat leverde hem bedreigingen op en eieren en vuurwerk tegen zijn huis. Oh, alsjeblieft niet weer over dat vuurwerk en die eieren. Daar hebben we het nou al zoveel over gehad. Maar ooit erachter gekomen wie dat nou gedaan heeft? Daar zijn we nooit achter gekomen. Het interesseert me ook niet zo erg, moet ik zeggen. Jumelet blijft kritisch over wat hij de afgelopen 25 jaar heeft bereikt. Hij baalt bijvoorbeeld van de Zandijk, de weg tussen Ierseke en de A58. Een nieuwe rondweg door de polder komt er niet. De huidige dijk, druk en kronkelig, wordt opgeknapt. Ondanks het feit dat meer dan 70 ondernemers een brief ondertekenen richting de Provinciale Staten. En dan vraag alsjeblieft, doe het niet op deze manier. Niet die Zandijk verbreden, maar pak de poldervariant. En dan met het argument van ja, dat wil de Rijkswaterstaat niet. Dan denk ik van, dan ben je een slechte onderhandelaar als je dan je zo laat afschepen door Rijkswaterstaat door te zeggen van we willen geen nieuwe aansluiting maken. Succes was er natuurlijk ook. Het werd gewaardeerd dat hij het opnam voor de mosselsector. En mede door zijn verzet kwam er geen groot bedrijfsgebouw bij natuurgebied de Ierseke Moer. En nu dus afscheid van de politiek. En meer ruimte voor hobby's als fotograferen. En meer tijd om de natuur in te gaan. Dan zeggen ze, zal je niet in een gat vallen? Ik zeg, wel nee, ik ga een berg beklimmen. Niet in een gat, maar ik ga juist omhoog. Er is heel veel meer dan de politiek. We gaan gewoon de politiek voorbij en ik zie wel wat er op mijn weg komt.
Juwelet blijft nog tot in juni formeel lid van de gemeenteraad van Rijmerswaal, tot zijn opvolger van de ChristenUnie is geïnstalleerd. Er waren wolken, maar gelukkig ook zon en meer dan gisteren, want hij liet zich dus meer zien. Met ook nog eens minder wind dan gisteren. Ook morgen wordt het zonnig, dan wordt het ook nog warmer dan vandaag met maximaal 18 graden. En die trend zet zich voort. Vrijdag wordt namelijk nog iets warmer en de dagen daarna ook weer. Je zou er bijna van in de vakantiestemming komen. En dat is mooi, want het was voor menigeen wellicht fijn wakker worden vanmorgen bij het checken van het banksaldo, want het vakantiegeld is gestort. En dus kan het grote plannen maken beginnen. Want gaat het extra geld daadwerkelijk naar de vakantie of toch iets anders? We doen het altijd in een speciaal potje. Dit jaar niet op vakantie. Wij krijgen het altijd in juni. Een dochter van ons woont met haar man en een klein kindje in Noorwegen. Dus de overtochten en de vliegtickets kosten altijd heel veel geld. Het is de bedoeling voor de vakantie, maar ik denk als het opgaat aan de energieprijzen. Vorige week ben ik vader geworden, voor het eerst. Dus ik denk dat ik het een beetje ga sparen. Ja, sparen een goed idee. En naast de vakantie ook slapeloze nachten waarschijnlijk. Op onze site en in de app kan je nog een enquête invullen over waar jij je vakantiegeld voor gaat gebruiken. Als je dat krijgt natuurlijk. De enquête kan je natuurlijk vinden in onze app en anders op omroepzeeland.nl. Daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.